Welkom, dames en heren. Het is weer de week. Het is de week van verandering. Heel veel van jullie hebben negative thought forms. Je wordt echt succesvol over deze vraag om deze negative thought form jou te verlaten. Het is een week, dames en heren, waar een heleboel dingen komt boven water. Jullie stiermensen gaat recognize dat je Ramman samen met Leo laat jullie stiermensen some sort of a contractual overeenkomst had geschreven voor een Leo. En deze Leo is niet de juiste persoon. Heleboel problemen dat jullie stiermensen is binnen en terug is ingekomen door een ram. En deze ram, het oude moment van deze ram, jullie stier recognize dat deze ram heeft iemand anders verbruikt om heel veel geld te krijgen. En ik zie dat dit komt uit. Dus some sort of a contractual overeenkomst dat jullie stier had gecreëerd voor een Leo is niet voor een Leo. Buitenlanden Leo-koppel heeft gelegen en bedrieger. En is Ramman is hier achter deze koppel in Nederland terechtgekomen. Een Ramman heeft some sort of a contractual overeenkomst laat jullie stier opgesteld voor een Leo-koppel. En deze Leo-koppel heeft gelegen en bedrieger in het verleden. En de mensen nou komen achter de waarheid. Heleboel van jullie stiermensen gaat een excuses aanboden aan een boodschapperperson. Jullie stiermensen recognize dat een boodschapperperson was opgelicht door een groep of buitenlanden mensen. This is a buitenlanden Leo person that have iets gedaan and some sort of a contractual overeenkomst gekregen that was niet boven water. In je huis, stier, je gaat een eind maken aan some sort of a overeenkomst that was creëerd. Jullie stier nou is van op de hoogte wat is gebeurd. So jullie stier come out of a problematic situatie van wegens dat jullie stier have informatie en kom achter wat een Leo en een Ram heeft gedaan. Deze buitenlandse mensen have created some sort of a chaos and had collaborated. Omdat hier zie je de energie van een Leoman. De zorgen dat jullie stier maken wordt over. Jullie stier was in een heleboel problematische situatie. Je krijgt data en informatie. En nu ga je een situatie rechtzetten. Maagman moet een heleboel geld krijgen. Het gaat niet lukken vanwege door dat een maagman vrouw of iemand dat een maagman is connected met een crave. De rechter komt keihard op een crave. De rechter recognize dat een crave heeft some sort of data en informatie van de computer van een weeskalman genomen. Nou, deze weeskalman of deze tweelingman kan die vrouw, de crave is de vrouw van deze weeskalman. En mensen recognize dat een crave man en vrouw is in een heleboel problematische situatie vanwege dat deze crave hebben een documentatie, informatie van de scorpion genomen en geeft het aan een Leo om some sort of a contractual overeenkomst te krijgen. Mensen is nou van op de hoogte en recognize de logens en deceptiveness van een crave, whether man of vrouw. Mensen recognize dat deze crave is connected met de tweeling. En deze crave heeft heleboel geld gekregen. Oké, on de valse benodigdheid. En hebben helemaal data en informatie. En reisdocumentatie aan een Leo gegeven. En ik zie dat de rechter pakt deze crave aan een Leo.
Nou, moeilijkheid is here and moeilijkheid was here. And what you can here recognize is that de moeilijkheid komt tot een eind. Some sort of a situatie op de workfloor dat jullie STIER had meegemaakt met een tweelingman. En some sort of a lease contractual overeenkomst. Mensen gaat even recognize dat een tweelingman had een heleboel geld gekregen. En deze geld wat deze tweelingman had gekregen of moeten had gekregen, deze man had het geld niet gekregen. Mensen recognize dat een heleboel problemen dat jullie STIER is in, was gecreëerd door een Crave en een Leo. Dus een Crave en een Leo hebben jullie STIER some sort of overeenkomst opgezet om de volste benodigdheid. Mensen recognize dat deze Crave en deze Leo zijn buitenlanders. Mensen that is connected to some sort of a criminal organisatie. And the person that name deze buitenlander Leo en Crave in Nederlands is een ramman. Een ramman is nou in heleboel problemen. En jullie STIER gaat een ramman onder de bos gooien. And it is a situation waar deze ramman heeft gecollaboreerd met een groep van buitenlanders, criminal mensen, om mensen op te lichten. Een tweeling en een steenbok was opgelicht in deze problematische situatie. Je zorgen is nou oversteer in deze week, omdat jullie komen uit de problematische situatie, omdat de rechten en de overheid heeft nou opgekomen hoe hij Crave en een Leo is in Nederland terechtgekomen. Some sort of a rijbewijs, informatie, vergunning, documentatie is niet van ze geven data en informatie van de computer van een tweelingman genomen en some sort of a brief en informatie van een scorpion verbruik om een ramman some sort of geld te verdienen. Dus dit is een week waar in je huis STIER, je gaat transition creëren. This is 41, this is 14. Harde number is 5. 55. Dus you word successful over a problematic situatie. Dus jullie STIERvrouw. Dat was gebruikt door een criminal buitenlanders organisatie om contractual agreement op te stellen en op te zetten. Wordt uit deze problematische situatie uitgekomen vanwege doordat mensen recognize dat een Crave, man en vrouw, was hier achter deze grootste speling en wil heel veel geld verdienen om de valse genotigheid door tweelingman te verbruiken. Okay? Een heleboel van jullie STIER dat was verwacht, some sort of a new contract. Ja, het gaat best wel lukken. Moeilijkheid dat jullie twee hadden met some sort of problematische situatie met de steenbokken. This is now over en jullie STIER gaat deze problemen verwijderen vanwege doordat jullie STIER nou recognize de logens en deceptiveness van een Leo en een Crave. Hoe ze gebruiken iemand anders data en informatie in Nederlands terug te komen en verbruiken jullie STIER contractual overeenkomst op te stellen om de volste benodigdheid. Problematische situatie voor een tweelingman. Een tweelingman gaat nou achterkomen dat een alter of zo was in zijn naam. Dat ze is niet van op de hoogte. Een tweelingman gaat nou recognize wat een zakenman heeft gedaan. Dus een tweelingman, dus jullie STIER recognize dat een zakenman heeft een tweelingman naam verbruikt en heel veel geld verdiend om de volste benodigdheid. En de rechter nou komt achter en deze tweelingman is van zijn slaaf afgekomen. Deze tweelingman was niet van op de hoogte. Een groot onderzoek leidde dat mensen nou recognize dat
een tweelingman was verbruikt om some sort of a criminal network heleboel geld te verdienen, zonder dat deze tweelingman was van op de hoogte. Heleboel van jullie stier gaat de tweelingman helpen om te beschermen zijn data, zijn informatie en zijn computer van een crave. Omdat mensen recognize dat een crave hebben data en informatie van deze tweelingman computer genomen. En had some sort of a brief letter en informatie genomen. Een tweelingman had gehoopt voor some sort of a new contractual overeenkomsten. Het gaat niet lukken voor deze tweelingman. Waarom? Deze tweelingman is in heleboel problemen met de Belastingdienst om geld terug te betalen. Belastingdienst recognized dat deze tweelingman hebben samen met de crave vrouw. Omdat de crave vrouw is kapot. De crave wordt kapot omdat de overheid recognized dat de crave vrouw gebruikt iemand om dus data en informatie in Nederlands te komen. Een boodschapper gaat jullie stier helpen omdat een boodschapper had gecollaboreerd met een ramman. Een maag gaat jullie stier helpen om uit deze problemen om te komen. Een maag gaat informatie aan jullie krijgen vertellen over deze Leo buitenlanders, koppel of persoon en hoe ze is track in Nederland gekomen. Dus als we bekijken, een heleboel van jullie dat had geholpen voor some sort of a contractual overeenkomst met a corporation. Het gaat yes is a yes. Als je bent op zoek naar je had een aanbod aan een huis, is een yes. Het gaat best wel lukken. Een heleboel van jullie stier krijgen een heleboel informatie over een Leo-koppel. En hoe deze Leo-koppel is en wat deze Leo-koppel heeft gedaan. En doordat jullie stier stap weg en gaat een eind hier aan maken. De mogelijkheid is nou over some sort of a reisdocumentatie, omdat mens is nou vanop de hoogte dat een boodschapper had iets gedaan dat was niet door de boek. De rechter gaat pakken, Leo crave, een ram en een boodschapper, want een boodschappervrouw was hier achter om some sort of a reisdocument voor een vrouw en een crave te creëren. Jullie stier krijgen een nieuwe start. Jullie stier had zorgen te maken over je positie. Maar je krijgt een nieuwe start omdat jullie stier op de waarheid vertelt. Dat een crave is degene dat heb je betaald om some sort of data en informatie te ontvangen. En doordat jullie stier komt out of a problematic situatie. Dus dit is best wel goed. Dus eind van de relatie tussen jullie stier en een ram. Je gaat de samenwerking behinden. Het oude moment in je huis van geld, omdat mensen recognize dat de tweelingman heeft geld genomen. Dat was niet van ze. Een tweelingman moet een heleboel geld even gaan terugbetalen. Dan we zien dat de rechter heeft een crave aangepakt, omdat de crave is illegal in Nederland, zeg maar zo. En deze crave hebben een heleboel data en informatie van mensen ontvangen via mensen, computer, telefoon en de crave is opgepakt. Een Leo-koppel, Leo-buitenlanders koppel, dat de waarheid over deze Leo-buitenlanders koppel of Leo is uitgekomen en jullie nou krijgen heleboel data en informatie van een boodschapper dat helpt jullie stier. En maak mensen is blij dat deze situatie is nou boven water gekomen. Heleboel geluk thuis en op de workfloor. Jullie stier is victoriously triumphant overkomt een weeskal. Mensen nou hebben heleboel informatie van een weeskalman en hoe een weeskalman heeft heleboel geld gekregen aan de volste benodigdheid. Weeskalman of vrouw en dat de weeskal, een auto dat was missing, een weeskalman is gepakt voor de diefte van een auto.
een weeskal hebben auto opgepakt en han kreeg een leo gegeven. En mensen nou recognize dat een weeskal man was degene dat access some sort of a documentatie en informatie. Goed nieuws komt voor jullie stiermensen. Jullie stiermensen, dat is in een relatie met een scorpion. Ik zie some sort of a verandering in je relatie. Een scorpion gaat even zeggen bedankt voor iets wat je hebt gedaan. Goed nieuws komt op voor een heleboel van jullie stiermensen. Een boodschapperson gaat jullie helpen om je fortune terug te krijgen. Een eind komt aan de moeilijkheid dat jullie stiermensen was in. Dat mensen creëren problematische situatie voor een steenbok is nou over. De zorgen voor een steenbok is nou over. Jullie stiermensen gaan zorgen maken dat een situatie is goed teruggekomen voor deze persoon. Emotionele situatie voor waterman mensen is nou gepakt in een situatie. Mensen recognize dat een waterman person have some sort of a data en informatie van een scorpion genomen onder falsheid en mensen nou recognize wat een waterman person heeft gedaan. Een waterman person gaat in de gevangenis voor some sort of a bericht dat deze person heeft opgenomen en in het buitenland gestuurd onder valse benodigdheid. Het is een situatie waar dit kan iemand dat is ambtenaar of zo, het data en informatie gestuurd in het buitenland, dat mag niet. Problematische situatie voor een vispersoon. Jullie stier hebben een probleem met een vispersoon, dat is een autodealer of zo. Heleboel van jullie stiermensen gaat een nieuwe auto kopen of een nieuw lease auto krijgen en dat is goed. Dat is zeer goed. Heleboel van jullie stiermensen overkomen een scorpion op de workvloer. Scorpion, voor sommige van jullie is een scorpion, sommige van jullie is een vismensen. Some sort of a problematic situatie met de vismensen op de workvloer is nou opgelost. Dus dat is goed. Het is een goed week, geniet daarvan. En niet vergeten, thumbs up, delen. Namaste.